Goedemorgen. Ik zag jullie als gezin helemaal binnenkomen met het stormachtige weer. En wij vroegen ons af, wat gaan jullie doen vandaag in Vlissingen? Het is vandaag mijn verjaardag en eigenlijk hebben de twee mannen, mijn oudste zoon en mijn partner, een verrassing voor mij geregeld. Dus, het is de eerste keer al niet dat we naar Vlissingen gaan. Dat is eigenlijk ontstaan omdat Vlissingen een heel speciale plek was met mijn oudste zoon. In de periode dat hij het wat moeilijker had in zijn jeugd, zijn we zo een weekendje, mama, zoon, echt gewoon puur voor ons. En dat is een hele speciale plek geworden op die manier. En voor hem is het een beetje moeilijk om dat te delen, soms met de rest van het gezin. Maar ik vind het zo'n bijzondere plek eigenlijk. En je kan er ook zoveel doen. Wat leuk eigenlijk dat Vlissingen dan voor jou een speciale plek heeft. Ik vind het gewoon mooi. Het is rustig aan de zee. Ja, veel mooie momenten ook gewoon. Eigenlijk meer ook om je hoofd leeg te maken, de rust. Ja, vooral zo'n ding, ja. Dat is mooi, hè? Ja. Geniet ervan. En wat betekent dat voor u, zo lekker met z'n drieën weg? Ja, quality time met het gezin, ontspannen. En nu een keer het stormweer trotseren om een keer naar Vlissingen te komen. Hè. Ik vind het hier ook heel prachtig om te rijden. Ik heb hier vroeger veel met de camion gereden. In Nederland zelf, dus prachtig land. En jullie gaan ze dus echt verrassen, de liefste mama van de wereld? Ja, vandaag en dan nog de rest van het weekend ook. We hebben nog het een en het ander gepland. Nou, ik zie u al stralen, maar ik snap wel waarom. Ik weet niet waarom. Wij staan hier nu bij de boot en ik zag u net zitten. U komt vanuit Vlissingen? Dat klopt, ja. Klopt helemaal. Ik ben onderweg naar mijn werk. En waar werkt u? We hebben 2 restaurants, één in Nieuwvliet en één in Katzand, ook 14. Dat is een strandpaviljoen. Oké, dus jullie reizen elke dag, of u reist elke dag heen en weer met de boot? Ja, gelukkig niet elke dag, maar 4 dagen per week, ja. En hoe vindt u dat? Vindt u dat leuk of, om toch altijd elke dag op de zee te zitten? Nou, prima. Dat is 20 minuten dus heen en weer, dus prima. Kunt u misschien even uw hoofd leegmaken omdat u de hele dag in de keuken staat? Ja, precies. Een beetje podcast luisteren en een beetje kijken op de schepen en dat vind ik prima. En wat voor soort podcast luister je, als ik vraag mag? Oh, van alles. Van sport, politiek, nieuws. Ik kom zelf uit Zweden oorspronkelijk, dus veel Zweedse nieuws volg ik dan ook. Ja. En qua werk, wat vindt u het mooiste aan uw werk? Ja, toch, je maakt wat, hè, hele dagen. Dus je creëert wat, je maakt hopelijk mensen blij en dat geeft wel een kick. Als het ook lukt, het is heel druk deze kant. Ben ik verbaasd over dat het zo druk was hier in Zuid-Vlaanderen. En dat is wel een uitdaging natuurlijk, maar als je dan klaar bent en voor elkaar hebt gekregen, dat is wel een kick. Vragen waar jullie heen gaan? Wij gaan op de boot naar Vlissingen en dan fietsen we naar Middelburg om te shoppen en te kijken en fietsen we weer terug met de boot. Hartstikke gezellig. Een familieuitje, ja. En zijn jullie hier op vakantie of wonen jullie hier in de buurt? Nee, we zijn een weekje inderdaad op vakantie. Met opa en oma en de kids. En heel gezellig. Echt quality time met z'n allen. Ja, zeker. En heb je dan ook andere gesprekken nu dat je 24 uur met z'n allen bent? Nou, we zijn normaal gesproken inderdaad geen 24 uur met z'n allen. Dus het is wel echt familie. Ja, heel leuk. Heel gezellig. Spelletje doen. Dat soort dingen. Ja. En hoe bevalt het met de kinderen? Gaat het ook allemaal goed? Ja, de kinderen vinden het heel leuk. Zo, samen met opa en oma en de hond en een weekje weg. Ja. En wat vindt u ervan? Ja, heel gezellig. Echt heel gezellig. Dat, Even om lekker iedereen dichtbij te hebben. Ja, wel. Dus. En in het normale leven wonen ze dan ver weg? Of hebben jullie vaker goed contact? Nou, het is gewoon 500 meter wonen ze van ons af, dus dat valt hartstikke mee. Dus jullie zijn gewend om veel tijd samen door te brengen?
op als oma gespeeld. Maar ja, ze zijn nu al zo groot, dat hoeft niet meer. Dus, Maar die band blijft. jawel. En je mist het hoor. Echt. Dat ze minder komen. Ja. Maar echt dat uren van altijd tussen de middag eten als je oppast. En met vrienden en vriendinnen. Dat ging gewoon allemaal door. Nou, hartstikke leuk. Ik wens jullie een hele mooie familieweek. En heel veel plezier in Middelburg. Bedankt hè. Doei doei.